aardig onder de rechterbocht. En Christophe de Puit kijkt opzij en denkt, daar heb je hem weer, die PD-man. Is hem inderdaad, het is Krebas die aan de buitenkant weer naar voren komt. En die komt schuin naast de leider. Uitgeschakeld nummer 4. Nummer 4 onregelmatig. Gina eruit en zo zijn ze halverwege de rechterlijn overzijde. Krebas plaatst een plaagstootje en die wordt onmiddellijk beantwoord aan de binnenkant door Ermin Duris. Die gaat 1.17.7 over de vierde 500 meter neerzetten. En zo gaan ze de laatste bocht in. Laatste bocht met driekwart lengte voorsprong voor Ermin Duris. Buitenkant Heguard de Boulay. En inmiddels zijn ze halverwege de Tjarda-bocht. Niels Jongejans en Dennis Minnema zitten er vlak achter. Die hebben nog helemaal niets hoeven doen. En die hopen misschien op een stuntje. En hetzelfde geldt misschien ook voor Fulane de Tal. Want ook die sluit aan. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Fili Witschi gaat daar naar het derde spoor. Krebas opent de aanval. Aan de binnenkant is het Ermin Duris. Ermin Duris aan de buitenkant Heguard de Boulay. Het gaat toch tussen deze twee paarden. Ze hebben het elkaar heel moeilijk gemaakt. Ze liggen nog steeds precies gelijk. Nu is Krebas eroverheen. Wat een paard en wat een rit. Heguard de Boulay wint. Laatste 500 meter 15-3. Tijd voor de winnaar 1:15.8. Tweede is Ermin Duris en derde Fili Witschi. Een hele tijd heeft moeten missen, dat kon allemaal niet vanwege de beperkingen die er waren. Waren de interviews in de winnaarsring. Maar daar gaan we vandaag weer mee beginnen, dames en heren. En speciaal voor ons staat beneden al te wachten op Bas Krebas. En die zal ook genoeg te vertellen hebben. Ferry Hollander. Gefeliciteerd, de eerste winnaar vandaag. Wat zei je onderweg tegen Christophe, de eerste kilometer? Nou, ik zeg, geef niet af, ik rijd door naar de Mar. En toen liet ik hem driekwart ervoor gaan. Maar ja, ik denk, geef me, ga toch maar even terug, dan kan hij even rusten. Nou ja, Christophe nam een tempo stuk, dus konden ze beide even rusten. En die kwam er een, nou, ik denk, ga er maar weer rustig na zitten. En, ja, driekwart de hoek had ik het al door, dus dat was nog zo makkelijk. En dan moest hij er al aan sturen. Nee, topmerrie, en volgende start, ik denk zaterdag over een week in Angers, dit goed gewerkt. Dat is super. Is dit ook de enige manier om Ermin Duris te kloppen? Nou, ik denk dat je hem niet weg moet geven. Kijk, als ik gelijk op zijn rug ga zitten en ik weet zeker dat er niemand naast komt. De vorige keer zat ik vast met Granadelle, klop ik hem ook wel op pure speed. Ja, stel voor dat er één naast zit, dan heb ik twee, heb ik niks aan. Ja, dat is geweldig. Je zei volgende week zaterdag Angen. We hebben hier 30 juli de zomerfinale van de Ladies Challenge. Zit dat ook in het programma? Jazeker, ja. Dat is goed om te horen, Bas. Felicitaties van Peter Delers voor zijn trainer, van Stal PD. Heguard de Boulay, de winnaar met Bas Krebas in een kilometer tijd van 1:15.8. Deze vierjarige vosmerrie van Orlando Vici uit Vingogne-Boulay is gefokt in Frankrijk. In eigendom van Stal PD en werd getraind en gereden. De man in vorm, Bas Krebas. En mannen, de uitslag is ook officieel. Winnaar de 8, Heguard de Boulay met Bas Krebas in 15-8. Tweede de 7, Ermin Duris. Derde de 2, Fili Witschi. Vierde de 6, 4-4-3. En vijfde de 3, Fulane de Tal. 8-7-2-6-3. Officieel. Dankjewel Ferry, dat is mooi dat het zo allemaal kan. We krijgen alles mee.
Start is gevallen. Paarden zijn onderweg en in het midden van de baan, terwijl een galopaard aan de binnenkant is van Gypsy Okanje, in het midden van de baan vliegt naar de leiding Free Victory. Free Victory de kop, aan de buitenkant komt Hegua de Boulay en die gaat hem zometeen overnemen. En daarachteraan komt de favoriet naar voren Hermine Duris. Veel tempo in de eerste meters en de leiding is in handen van Hegua de Boulay. Daar komt aan de buitenzijde Christophe en eens kijken wat Christophe nu toegevoegd krijgt van Bas Krebas. Bas is niet heel erg happig op de aanval die hij nu gaat krijgen. Misschien heeft hij wel gezegd, ga er maar achter. En dat doet Christophe niet. Zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. Stokje gaat er even op bij Hermine Duris en hij pakt hem aan. En Krebas rijdt mee aan de binnenkant. Hegua de Boulay en aan de buitenkant Hermine Duris. Opening 13-8. De twee maken het elkaar niet makkelijk. Nu een lichte voorsprong aan de buitenkant voor Hermine Duris. Krebas heeft de zweep inmiddels naar achteren gedaan en lijkt zich in zijn lot te gaan schikken. Dat zou dan plek 2 zijn. En zo gaan we de volgende bocht door. Maar dan houdt hij toch nog even Hermine Duris aan de buitenkant. Hermine Duris aan de buitenkant. Hegua de Boulay ligt tweede aan de reling. Dan een heel groot gat naar plek 3, Free Victory. In vierde ligt Philly Witchie. En het duel om de leiding gaat nog steeds verder. Het wordt hier niet saai. Een kilometer lang zijn ze al aan het vechten, deze twee. Aan de buitenkant Hermine Duris. Aan de binnenkant Hegua de Boulay. En daarachter een hele tijd niets. En de puit denkt, nou moet het dan toch echt maar gebeuren. Nou wil ik er echt langs. Hij is er driekwart langs. 12-8 de tweede tussentijd. Eerste kilometer gaat 13. Maar Krebas geeft geen krimp. Binnenkant Hegua de Boulay heeft er nog een teentje tussen. Maar nu is Hermine Duris er eindelijk voorbij. Het heeft 1100 meter geduurd, maar nu heeft hij de kop. En nu is de vraag wat er met het tempo gaat gebeuren. Kilometer 13 hebben ze achter de rug. Hermine Duris leidt. Daarachter op de tweede plaats Hegua de Boulay. We zien gauw genoeg of het tempo naar beneden gaat, want dan komen de andere paarden in beeld. Die komen inderdaad in beeld. Daar komt Free Victory, daar komt ook Philly Witchie, daar komt uitgeschakeld, nummer 1 galop. En Gypsy Okanje is naar de tweede fout eruit. De hekkensluiter op dit moment is Gina, die maakt ook een goede indruk. Er gaan nu wat paarden naar het tweede spoor, die denken, de paarden tenminste niet, maar de rijders. Het zal vooraan misschien wel een beetje op zijn. Het tankje kan wel eens leeg zijn. Tussentijd was 19-7. En zo gaan we de laatste kilometer in. Ook Krebas gaat naar het tweede spoor. Laatste 900 meter, Hermine Duris leidt. Hegua de Boulay in het tweede spoor, de schuin achter. Daarachter gaat binnendoor naar voren Free Victory. Daarachter ligt Philly Witchie, dan Fulana de Tal. En de laatste plaats is voor Gina. Paarden ronden de rechterbocht. En Christophe de Puit kijkt opzij en denkt, daar heb je hem weer, die PD-man. Is hem inderdaad, het is Krebas die aan de buitenkant weer naar voren komt. En die komt schuin naast de leider. Uitgeschakeld nummer 4, onregelmatig. Gina eruit en zo zijn ze halverwege de rechterlijn overzijde. Krebas plaatst een plaagstootje en die wordt onmiddellijk beantwoord aan de binnenkant door Hermine Duris. Die gaat 1.17.7 over de vierde 500 meter neerzetten. En zo gaan ze de laatste bocht in. Laatste bocht met driekwart lengte voorsprong voor Hermine Duris. Buitenkant Hegua de Boulay. En inmiddels zijn ze halverwege de Tjarda-bocht. Niels Jongejans en Dennis Minnema zitten er vlak achter. Die hebben nog helemaal niets hoeven doen. En die hopen misschien op een stuntje. En hetzelfde geldt misschien ook voor Fulana de Tal. Want ook die sluit aan. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Philly Witchie gaat daar naar het derde spoor. Krebas opent de aanval. Aan de binnenkant is het Hermine Duris. Hermine Duris aan de buitenkant Hegua de Boulay. Het gaat toch tussen deze twee paarden. Ze hebben het elkaar heel moeilijk gemaakt. Ze liggen nog steeds precies gelijk. Nu is Krebas eroverheen. Wat een paard en wat een rit. Hegua de Boulay wint. Laatste 500 meter 15-3. Tijd voor de winnaar 1:15-8. Tweede is Hermine Duris. En derde Philly Witchie.